PL-bussen mochten in het verleden hun passagiers afzetten aan de Heilige Weg. Sinds kort mag dat niet meer. De passagiers moeten afgezet worden aan de Hoge Straat. Met alle gevolgen van dien. Want van de Hoge Straat staat er bekend dat er zich heel veel figuren zich daar ophouden die alleen maar kwaad in zich hebben. En dat is de afgelopen periode dan wel eens vaker gebeurd. Dat passagiers die vroeg in de ochtend werden afgezet aan de Hoge Straat beroofd zijn geworden. De buschauffeurs die hebben zich vaker hierover beklaagd, maar er werd geen actie ondernomen. Vanuit TCT is er vanmorgen een prikactie gevoerd waarbij er 15 vergunningen van de bushouders zijn ingevorderd. Vandaar dat de bushouders in grote getallen zijn getogen naar het ministerie van TCT en Openbare Werken om meer klaarheid te vragen in deze. We spraken met bushouder Willy die het fijne hiervan vertelt. De bussector start vanaf 5 uur maanden, want je hebt verschillende mensen die gebruik maken voor de bussector. Je denkt de woyers, maar we denken de zuster, je hebt student ook, dus dat moest de bepaalde score boen vroeg, ze moest leggen wat afstand af. Dus sowieso de bussector, half 5 maanden ieder tapa matakba. Maar is op mina sinds me begin kroko in de buslibi, in de bussector, altijd me sabit aki. A eerste lood voor tegen 6 uur, kwart over 6 zo. Je biedt desma een service. Taki je zakt desma naar Woyo of Heilige Weg. Omdat het is veel te vroeg, alweer dungru ete. Pe dat bepaalde eindhalte, you know man zakt desma waaronder a route PL. Isabi toch. Eindhalte voor route PL de naar Hoge Straat nono de en unulik bus maar we keuren af, omdat de veiligheid die de passagier niet gegarandeerd. En de overheid heeft ook alle die de samenleving moet op een veilig, gezond bussector. Maar als we het over dat die omstap over zou weten, want als je ook maar op half 6 naar Lili dorp, dat je door de hoogte uit 6 uur naar 10 over 6, dat je doen ete. En if you sakades man na Hoge Straat pe usap be de junkie de if mi magta ken so no man of firma fasi fa uno eta ken strati fasi de junkie de smokoman e hang uit isabito de abani isabito dan dape de ma elurden slag wie gaan sa awer et dungru ete en scooter in op ima 24 uur dape waaronder te iwe sakades ma 6 uur dape na BVD dape te iber achin kutapa uku dan het is vaker voor gekomen dat de mij roef, desma haar, desma tas, desma kitty, isabi en unulijk bus maar we vieren desma wat op dan duur gaat het om je klanten, nasma sayere aladi dus, abene so sa usabi taki altijd desma de man because saka de bus desma na bakasi maar a ministerie be konanga warigel taki uno mag saka desma na Heilige Weg of Maagdenstraat saka desma na Hoge Straat. En dat die manting TCT bij de prikactie, waaronder je shitaki meer dan 20 stuk of 15 stuk zo busvergunning de man vorder in. Pe mi altijd sa op een mofo en snap klaar die bij busman, de man contact me van Willy, dus no kan ja bif kohar na Belguno want uno mangwa PLO of tra organisatie sang moest behartig de belang. Dus dit is meer takkie to meneer Ganesh. Pe de organisatie de, sa moest vet de tori dis gide busman. Mina enkeling, na mi wa edumitori. Mine edumitori barning of sma moest shit mi want de in a media of in a pers. Mi want tak mi sector moest kon gezond. En mi no mag yoku dan die de matik de vergunning oversamel. U kon haar kon akapanama straat na a directrice mevrouw Noordzee. Ube apwan taki nanga eng en a directeur be op yesi nanga uno aplik wan telefoontje samen nanga aan die gelijk kona ahoef taki luku mesien de hero kona you zo de ma hoor me voor you na hoef. Ik heb andere werkzaamheden te verrichten dus you klaar op die story dat en dan uno mag yoku utak uitgebreid nanga a directeur en a directrice taki up to anu en me begreep dat dit binnen
Wa wiki of 2 wiki of bina wa mung isabito a directrice no masanima. A directrice actie unusrefi voor NC met unusrefi van bijdrage met het ministerie. En we zijn daarmee helemaal eens wat ze gezegd heeft, maar we hebben er ook voor gehouden dat ja, wij willen geen chaos, maar als er illegale bussen rijden en je hebt ook mensen die helemaal niet in het bezit zijn van een rijbewijs, je toch? En de maar voor passagier, de maar de tapa openbare weg, je toch? En if you like ministerie heeft gezet aan orde dat die, dan je ziet dat je een gedrag voor de buschauffeur of verbeteren. En dat sinds een jaar op me mag klagen. Mi is en misref bij de massa altijd na die tempo. Maar naarmate je ziet dat, no, ja, blijft ik hem chimoro rustig. Dus dat if een ministerie we kunnen een laatste deel dat dan we stellen ze op place. En ik heb een ministerie van 10 punt, maar qua nu de Samishi commit aruta pe me onderhoud PO servi da PP de man saptak pa pendel kwestie altijd de man spa de bekonde ube apa meeting aan minister wa a directrice wa mun geleden pe a directrice bij hal bepaalde sani aan pe ubes donata fra ewegi en lukuluku soms ma ori katak na fight iwan fight wa illegal maar you know ma vergelijk wa na vergunning you know ma vergelijk a wet na wa na wa masa ano a wet wa man na wa vergunning you know ma betel na wa man you zijn op een vergunning, je maar beter lang maar op een vergunning. Dus die ministerie actie me en me even onder een ministerie, dan bij de fiets zo dat we de natafram, we milli voor me bijdragen en dat papistorie dat we voor onverwacht naar de pendel, we kan je een ministerie van 6, voor punt libi eten, KPS libi dorp en liever een bijdrage van hieruit met zijn we apart. Big up die KPS die dorp, met kutan horen go zo door taka illegaliteit ook pakken uiteindelijk aan. Dus daarom zijn we hier. That's it. Maar ook is de vergunning ba? Dus ja, het is zo. Minom contact van tak ja vergunning nog want a directrice gi a hoef a opdracht voor gi de vergunning omdat a directrice schrijft en tak eno. Ano omwan tum si geweldig sani. Het is klantenservice alleen konono de en liefwa alleen. Mi vind dat je uno kan make desma sakadape omdat a veiligheid voor desma no de gegarandeerd. En if desma e pai giden ang if desma e pai abuseret dat je tek desma no abuhalta dat im sorgo taki ook toe je pot desma no abuhalta. If de ma is kans voor tijdens a uitstappen de me haraketi vast ma ilon saka dat zijn het as ma wakanadoro sei. Dus mag sakade no. Dus ik ben nu hier dus de trama daar in zee de ma actie mi kon voor kon doen mi bijdragelijk altijd van isabi met jep de man we jep makandra en de man we jep makandra dus dan mi denk zo taki abende zo taki au de taki of schedule ma euro na hoef of na te half 7 of 7 euro we laden desma uit dape maar laden mag sowieso niet maar het laden van de passagier omdat PL de chinfara mine onderhouden dat maar a feit taki me opok na pogi de busman de man nader mi no sapse de man nader a voorzitter voor PLO of a voorzitter voor ander voor Fousaf of zo maar ja allemaal stapta medina organisatie Fousaf maar ja de man nader mi op dit moment omdat de man vindt dat ki mino danga bad kanti sanitanga nu awama sa de mai lukugo sa struggle en met moeite de man na meneer Willy mine ik word niet ervoor betaald me doen uit lobby omdat na mijn collega's me want tak de man moest abenbung tide of tamar want je shifa akondre edrai meneer Ganesh. Leuk, ook is de papieren? Ja meneer Ganesh lek van mij betaxonet abede so taki ube mo pofu a directeur sa begi a opdracht telefonis na hoef taki a probleem sa fallo forti de mate anu a bigi probleem het gaat slechts tak van betak eerder bataki a tijd septak we sakadesma na Magnenstraat of zo niet, Dr. Sofie Redmondstraat. Pe utakik ba a veiligheid voor desma moest de gegarandeerd worden. De man wan eigenlijk taki sixiru umusaka de man na eindhalte Hoogstraat pe. De man roef desma alleen ik kon aan afstand fara ete. En dan abede so taki TCT betek de vergunning die maand pe ugona directrice pe a directrice gia opdracht die udoro jaso aan de fa a directeur
bij ontvangen, directrice bij ontvangen, directrice ontvangen le kwam tak fa descende e fon san nogo bunda pe taking. Uno up next na directrice en a directrice aan behandelen no asan fa anomus fiti. Maar sa u kom ja so na TCT, meneer Ganesh. U weet, man kan de man wan taki maar mi etak fa descende en collectak voor die motak van de sande dat amus collect wan apart versie oluku kona mitapu maar a behandeling sa ook is voor a hoofd ja so in a eerste instantie ama be apa opoye sigi unuma die ho man for taki unuma teken wan strafproces voor a opdracht directeur gik bataki nee het gaat om een lichte iets lichts dus geef die vergingen terug maar die ama kon ja maar be wan nomo ta ubem schrijf van waarschuw ubem teken wan straf schrijf van waarschuw pe ubet ja maar tak nee de directeur dat niet ons dat niet voorgehouden om dingen te schrijven en bakara die dan als een lopen de hand pe a hoef te keer en luku mi ano mi wan deja luku demande deja luku wan bigi luku tu udanga tu bigi ma cerebus o me yari fos unu ma 60 plus 65 jaar de ma yeri luku kande a bigi ma ja kan gip tomorrow uitleg sa fin de plaats die de want ondanks a bigi ma liever wa tu go mit a hoef go te keer yagi den controleurs fengwa insitak se di dengos de me wo gi for next alek fa bel fortak en tolek fa abeki sabari na suchi sabari yati de ook tu. Dus ik ga bigi manja. Ja, meneer Ganesh, we zijn heel verrast met die dingen. Want het was precies zo, elke dag wij rijden zo, dat die mensen, passagiers, wij zetten voorin daar, La Desmastraat en Dr. Safiratstraat op de hoek. We zijn vandaag heel verrast, 5:10 in het donker. Die mensen willen niet uitstappen waar Hogestraat is. Al die passagiers willen dat ze even naar binnen komt waar die veel mensen lopen, gaan de mensen zijn. En Hogestraat 6 uur, het is helemaal donker en er is zoveel rovers daar. Mensen willen niet uitstappen daar. Ja, en door de regen de mensen willen niet uitstappen ook. Want ze willen geen kans. Er is ook een paar keren daar geroofd. En waardoor die mensen zijn heel bang. En dat is de woord van mij. Wij willen dat, we hebben tijd gehad tot en met 6:30. We kunnen daar de mensen laten uitstappen. En na 6:30, als iemand gaat daar, na 6:30, dan krijgt hij wel schorsing. Daarvoor zijn wij wel eens. Maar vandaag, wij zijn helemaal verrast 5:10. En dat kan niet. Oké. So, mi dat I awansa sami abiftaki. Iji, luku asandis de gaande, ba anono asandis de gaande. Luku if Auroko wan seti, uno e ondersteunt TCT altijd fu setaroko. Omdat tok Auroko dis na uno na des rotofeng. Zolang you neter uno you mag des suma you wani Auroko no ma seti. Sam sati de wan tisanipsa 4:06 we sakasma na fotosi. Controleurs kong de ma fentak de ma doen check-up. Miki de ma a vergunning aan de trapapira. De ma te mi tak afforderen omdat me sakasma ja. Minorigeri. Uwa directeur ga opdracht da arki asaf unu aga opdracht na meneer Banks tak luku no de boyo konda pe giden boy den papira. U kont ja so ama de in staat fugi wa papira ma ama fentak teken wa waarschuwing. En voor die uweker tak uno gooi no overtreden uno teken no waarschuwing. Meneertje nak door het tapu meneertje tak da kan jullie weg minegi no as vergunning. Voor ja uit mi wa aksa ministerie taki. Suma aba vergunning na van overheid of na meneer Banks. En mi sap tak voor die mi karaneng de mo aben persoonlijk na mi. Mami ne spang te me fet gimi leti da if na so da mi kan de def dati. Ma machti non free in wama ede. Next an of tego. Tiden af you tamara naf mi. As en principa ma is don tamara mi kas don da petu. Koutang hora oroko correct. Ude altijd eens voor ondersteun de man voor asan go boom. Elk albes er herde de man dis ne oroko. Na gewoon te de man kan de man wiki toevallig tide voor your man te next no def do. De man wasi fruku de man kwa foto. Suma ko ina go loop fire. Baka dat next nep samoro. Uwan orde ina oroko ma mek de man do de oroko naar behoren. Va situatie nou? Meneer Ganesh, u weet. Situatie over de bushoudersector, want het gaat dag en dag achteruit.
Sabi? Een goede vriend van me daar, Bigatalleen 6. Awiki nog, mi ben op een ringweg. Me konanga mama mas do manga may taki na to load no mo de may puro meneer Ganesh. To load. Pe amate mi tak 2 jaar geleden ama be pur CB load. No na 2, lijn 5 idem 2. Meneer Ganesh daar zo je shit aki abus sector egwanga baka maar mino maar verstaan en begrijp het. Zij de uno bushouders etan zo lang afu nyam apina fu arregeren disi. Dan min etak moro omtrent san sadi mate. Mi etak about awijzen van asan ego. Meneer Ganesh, het gaat ons helemaal niet goed. Een band nu kost 24 tot 2500 SRD. 6 nieuwe banden komt op hoeveel meneer Ganesh? 15.000. Want set cruise tour je bekleinen nu de dusundala. Vanmorgen heb ik een liter smeerolie. Shell, rode fles. Voor 145 SRD gekocht een liter. Dat voorheen. Voorheen kost het 17,50 toch? 32,50. Ja toch meneer Ganesh. Dus, op de sector, mi is je leki. Minosap. Isap meneer Ganesh na lekte wa masang de dek batok, maar je wakamele sifado. Dat is in de sector, meneer Ganesh.